Greenhouse Data Centers biedt housing faciliteiten aan voor service op een hoogwaardig niveau. Dit houdt in dat wij uw service in een hoogwaardige en veilige omgeving huisvesten. Ons datacenter is gebouwd conform de Tier 3-norm. Dat wil zeggen dat alle voorzieningen zijn uitgerust op een manier dat de kans op falen zo goed als nihil is. Binnen het datacenter maken wij gebruik van vrije luchtkoeling. Dat wil zeggen dat wij ongeveer 95% van het jaar op buitenlucht koelen. Voor de overige 5% maken wij gebruik van ons geadviseerde pompsysteem, die middels natuurwater bijkoelt. Dat betekent dat wij het datacenter op een zo groen mogelijke manier up and running houden. De maximale capaciteit per rek is 2 keer 32 ampère. Dat wordt gevoed middels een A-feed en een B-feed, die beide no-break zijn. En dat is natuurlijk uniek in de datacenterwereld. Beide feeds staan achter 2 separate UPS-paden. De spanning op uw service is daarom altijd gegarandeerd. Uiteraard is onze stroomvoorziening ook uitgerust met noodstroomgeneratoren. Ook deze zijn dubbel uitgevoerd. Bij Greenhouse Data Centers hebben wij de beveiliging in een hoog vaandel staan. Dat betekent dat wij gebruik maken van biometrische gezichtsherkenning in combinatie met een pasjesysteem. Onze relaties kunnen ook alleen het datacenter in als zij zijn aangemeld via ons controlepanel. Zowel binnen als buiten het pand hebben wij een camerasysteem en monitoren wij 24 uur per dag alle handelingen binnen het datacenter middels fysiek aanwezig personeel. Uiteraard is het ook onze missie om uw bedrijfskritische omgeving 100% uptime te bieden. Mocht er nou brand ontstaan of rook gedetecteerd worden door de sensoren die overal in een datacenter aanwezig zijn, zal onze blusgassysteem Arcanite in de ruimte injecteren, waardoor een eventuele brand gedoofd zal worden. We hebben hier uitstekende faciliteiten. Onze relaties kunnen kosteloos gebruik maken van onze koffiecorner. En wilt u uw relaties uitnodigen voor een rondleiding en daarna nog wat zaken bespreken? Dan hebben wij een vergaderruimte voor u ter beschikking. Mocht u geïnteresseerd zijn in Greenhouse Data Centers, neem dan contact met ons op. We geven u graag een tour door ons uiterst groene datacenter.